Het levert wel een stukje spanning in het gezin op van, nou, welke kant zult er erop gaan, wat gebeurt er, wat wordt er opraken. Uiteindelijk moet ik zeggen dat in ieder geval bij mezelf, nou, dat ik het vrij makkelijk hanteren kan van wat er gebeurt. Ik probeer toch een loskoppeling van de zaak en het daadwerkelijk versterken van die maar ik probeer daar een beetje een twee deel van te maken. Iedereen ontkent. Dus dan kinderen eigenlijk niks sprak van haar, zo'n je zei ze. Nou, en dat is in ieder geval de weerheid net. Hè? Want de weerheid weer wel hoe wij rapper uiteindelijk tussenkregen haar. Dus ja, dat stoort ik wel. Dat merk ik ook niet zelf. En dat is ik datgene waar je mee bezig bent. Rancuneus ben ik net. En als die jongens er zitten, dan zei ik van ja, wie spreken je eigen zoon hier ertussen zitten. Ik ben heel gewone jongens, heel normale jongens. Dus nee, daar ga ik dat gevoel net bij van goh, en dit en dat. Aan de andere kant merk ik wel, ja, totdat ze steeds ontkennen blouwen en net iemand had wat ergens wat mij te dwaan horen. Ja, dat ik denk, dat wil ik eigenlijk net meer leeuwen. Sommigen zeggen dat de eerste hier het zwist is. He, je maakt je alles in je keer mee. Ik zie het steeds maar als een soort overleven het eerste hier. Dan moet je gewoon alles terugkomen. En soms was het op een automatische piloot, soms was dat maar heel veel gevoel en mind. En ook pas komst langzaam meer naar een stilte daar, waarbij het gevoel van gemis gewoon nog wel meer binnenkomt als misschien wel in het eerste hier. Misschien nog iets anekdote, we waren in Frankrijk en dan koest heel vaak om een stoepa herinneren. En als dat maar vaker naar die is, dan koest een wens dan en die kwam altijd uit. En toen hadden wij gezegd, ja, we kunnen ons zo vaker om herinneren. En wij hebben maar een wens en die komt ik nooit weer uit. Dus daarom is dit een soort tweede plak. Het eerste waar wij met te dealen hebben is het gemis van rapper. Daar moeten we mee omgaan. Daar moeten we zien hoe we binnen het gezin daar weer wat proberen richting een normaal leven. Voor zover dat daadwerkelijk kan. Dus die rugzaak komt voor mij op het tweede plak.